Vanuit Leeuwarden steken we het Nieuwland over. We zijn in het dorp Marsum, de poort tot de nieuwe gemeente De Waadhoeken. De Hegediek hield ooit de oude Middelzee tegen. Nu vormt hij een prachtig dorpsgezicht en kun je vanaf de dijk genieten van het uitzicht over het Kaatsveld. Marsum ontstond in de middeleeuwen, maar zijn beroemdste gebouw, het Poptaslot, hier in 1950 bezocht door de jonge koningin Juliana, werd pas in 1512 door de familie Heringa gebouwd. Begin 17e eeuw kwam de stins in bezit van de rijke familie IJsinga. Tjalling IJsinga, grietman van Manaldumadeel, liet de stins uitbreiden en verfraaien tot een echt slot. Dat dit slot zo mooi bewaard is gebleven, hebben we te danken aan Henricus Popta, een rijke advocaat uit Leeuwarden. Hij kocht het complex in 1687 en gebruikte het als zomerverblijf. Naast het slot liet hij een vrouwengasthuis bouwen, een plek waar alleenstaande oudere vrouwen in alle rust konden wonen. Popta liet het allemaal in zijn testament zetten en zo werd het gasthuis in 1713 geopend, vlak na zijn dood. Sindsdien worden slot en gasthuis door 4 voogden beheerd en worden de woninkjes nog steeds alleen bewoond door alleenstaande vrouwen. Van april tot oktober is het Poptaslot geopend voor publiek. Een rondleiding door het hoofdgebouw met zijn prachtige 17e-eeuwse interieur is zeer de moeite waard, evenals een kijkje in de tuinen, de torentjes, het poortgebouw en ook het Popta-gestoelte in de kerk van Marsum. Neem de tijd voor deze parel aan de Middelzee.